Regen had ze fjorden. En Normandië de krietrotsen. En Ierland de Cliffs of Moher. Ja, elk land had zijn eigen imposante kusten. Gibraltar, de Apenrots. En wij... Ja, wij hadden dit. Hè? Dat is wel mooi. Maar als nou de echte, oude, indrukwekkende, typisch Frieske kust zijn was, dan was niet je wezen. Je niet bij de zee. Dan was niet lang wezen. Want dat is ze. Monsieur, verspreid door het land, uniek in de woord, te herkennen aan de circuitwoorden die door op uitsteken. Want Friesland is het land van terpen. Friesland is het land van terpen. Vooral op de Klaai in het noorden van de provincie binnen ze een soort te zien. In totaal binnen er in het Frieske gebied bij de Noordzeekust lands zo'n 1000 liedse en grote terpen te vinden. De eerste waren online om 600 van Christus in en ze hadden ontlieken nog het hier 1000 vertuten die. Daarna waren ze dieken online en hier de terpen geen feitelijke functie meer. Opgravings in terpen lieten zien dat er op die terpen niet alleen nog hutwerk in de boeren leven, maar dat er ook rijkdom wie. In de terp van Wienaam is een prachtige fibula voen, een mantelspelde, opgebouwd van goud en zilver. Dat zou erop zitten kennen dat je eer een koning wennen had. Maar het bewijs daarvan is nog niet voel. Een koning? Koning, keizer, admiraal, rijkdom willen we allemaal. Dan laten ze eerst maar in bij de boeren bloeien. We zijn uiteindelijk een boerenvolkje. Zo, die boeren die had je geweldig net zin. Prachtige, groene graaiden op vette, vruchtbare zeeklaaigroen. Nou, wat wil je nou nog meer? Maar, die verrekte zee. Soms, dan begint die mooi te burkje. En dan speelt het wetter hier op de land en dan huisman het er hier op. En dan verdwijnt er weer. En als dan de kust weer veilig is en de boer hier zijn geruchten giet rint, dan zult er dat hier en daar de groen voortspeeld is. Of nog slimmer, ik zie vee. Of het allerslimste, zijn huishouding, zijn vrouw. Ja, het is vruchtbare groen. Maar om je te leven. In het wierte kwelderlaan bij de kustlands is het jet iets goed boerkje, maar meer wijn. Een paar keer in het jaar stroept het vruchtbare klaarlaan onder wetter. Voor hen tegen de boeren voor het stormseizoen maar haar spultje naar de woorden. Maar daar wordt het hield dreger om dat te houden, om te groen daar hield het veeniger wordt. Men bluwt winterduis liever in de klaaistreek. Maar shedden en donk beginnen ze grote bulten op te smieten, dat meesken en vee droege voeten op horen kennen. Letter worden de terpen zo groot dat er zelfs huizen en borkerijen opgebouwd worden kennen. Het woord terp is het oud-Frieske woord voor dorp. In Greenslaan heet de terpletter wierde en in Noord-Duitsland warft. Al met al binnen er zo'n 1000 terpen opsmieten in het Sint-Wurgen, Friesland en Greenslaan en in het totale Frieske gebied nog volle meer. De grootste en bekendste is haast 9 meter heeg, die van Hegebeintem. In het Sint-Wurgen, Friesland binnen de meeste terpen te vinden in de regio's om Dokkum en om Frensje. Oostergo en Westergo zaten wij die gebieden nemen. Oostergo en Westergo worden in die tijd skierden door de Middelzee die het wester Friesland herinnert. Westergo is het kerngebied van Friesland dat inbedden is in een grotere Noordzeecultuur. Er binnen nauwe verbindingen met Noord-Duitsland, Scandinavië en Engeland. Er wordt dus net alleen de borken, maar ook handel dreun. Het gaat dus goed hier in Friesland. Westergo en Oostergo als gebieden met internationale handel en goede landbouw. Prachtige zeeklaaigroen en veilige, noffelijke terpen om op te wijnen.
Maar ja, het gaat ik wel eens mis. Zie, dit is Wieren. Dat is een mooi dorpje. Een mooi terpje. En ze hier lef, ja, die Wieremers. Want dit is de meest noordelijke, de meest in de zee opstutsende terp van het Frieske vasteland. Maar hoogmoed komt voor de val, heren Wieremers. Je kent het lot uit Samatarte. De zee geeft, de zee neemt. Zie, een terp je het midden in het dorp te staan. Daar staat dan de oosterse bebouwing op. En daar is later dan ik weer omheen gebouwd. Nou, dat wie hier eerst ik zag. Maar in de middeleeuwen had er een paar oestremingswest die de hele noordkant van het terp voortslaan had. Pats, boem, weg, verschwonden. Zo, uit de zee. Wat zoen je hem nou? Hè? Moet je hem veilige terpen? Ja. Het wordt tijd voor wat oors. Het wordt tijd voor wat betters. Na meer dan 15 eeuwen trouwe tjenst is de rol van de terp feitelijk uitspelen als om het hier toezen hinnen de zeedieken online worden. In ongeveer 1850 beginnen de mensen de terpen aan te graven. Terpgroen bestaat om eens uit vruchtbare klaai en dong. En dat is heel wurg. De groen wordt aanstutsen en vervierd naar plakken met een eerme boeien. Zo kom ik alle voorwerpen naar boven die in de terpen bedobbel is. Ark, muntstikken en soms restanten van hele plaatsen en gebouwen komen te voorschijn. De grootste en bekendste opgraving van zijn hele terpengemeenschap is die van Ezingen in Greenslaan. Restanten van 84 borkerijen en 60 bijgebouwen binnen Jevoen. Uit de terp Tjitsma in Wienaam, Westergo, wordt in 1955 bij Tafal een prachtig versierde mantelspelde gevonden, de fibula. De versieringsliedje op die van sieraden die het voen binnen bij het graf van een Angelsaksische koning in Engeland. Het zou dus wijzen kennen dat er in Wienaam ook een voorname koning wennen had. Friesland had in de Ieren middeleeuwen in elk geval 2 koningen gehad, Oud-Gilles en Redbad. Die beide wennen trouwens in Utrecht en in Dorenstedt, dat doet iets echt uit het Frieske gebied jaren. Mijn man en macht werd er van 1991 al dood in de Wienamer terp, op zoek naar de sporen van een Frieske koning. Ze vinden van alles. Potten en diggels, munten en eknije fragmenten van dezelfde fibula. Heel wichtig is de vindst van een matrice van een goudsmid. Waar zou een goudsmid oorsta houden als aan het hoofd van een heel voornaam en riek man? Hou nou maar op met dat gehemel koningen. Er moet vooral het werken worden om droge voeten te houden. Kilometer zeediek, rucht en slucht als een stokruchte streek tussen zee en land. En heel soms een bochtje om het terp heen. Zo liep het krekt als stek het oude dwarpje naar de zee. En al die oude terpdwarpen, die liggen nou mooi verskoelen achter de zeediek. En ze zieken nog altijd om die koning. Het echte, grote bewijs dat er een koning wennen had in Wienaam is nog altijd net leveren. Maar de opgravings hebben wel een heel soort informatie opsmieten over de wijze van Libyen op de terpen. In het midden van het dorpsterpen stiert Sint-Wurf vaak een sjerke. Voorheen lag op dit plak meestal een dobbe, dat de omliggende huizen wetter van broeken konden. Na de oorlog van de zeedieken is dit net meer neder. En als in dezelfde tijd het christendom in deze regio opkomt, wordt dit plak broekt om godshuizen te bouwen. Zo vormt de terp ontjuwt het uit daar nog heel vaak de kern van het Noord-Frieske dorp. Terpen en zeedieken, typische Fries kan je net vinden. Maar nergens liggen ze zo mooi bij en waar als hier bij Wieren. Er is een oud-Fries versje dat me verzeidt dat het hier wel eens betocht wezen kan. Dat de diek het loon omklammet, lieke met me eerm hebben.
dat de wilde zee am vlammet op een hap uit Frieslands heen. Dat is Amsterdam. Daar komen ze bij, die grote schepen. Over het Amsterdam-Rijnkanaal. En dan kost je op een groot kruispunt. Een groot kruispunt. Want je rechtsouw kist de Lek opvaren. Naar Rotterdam, de Noordzee. En je linksouw, die is de Rijn op. Hier naar Duitsland dan. Naar het Ruhrgebied. En vaast dan rechtdoor, liek als deze schepen, dan kost je uiteindelijk in de grote rivier de Waal. Echt een kruispunt van Wetterwee. Tje, het is heel eens het dreigje om een handelscentrum op te zetten. De pakst de kaart en dan zie je een kruispunt op. Zo van noord naar zuid en van eerst naar west, dat het dan zo bij elkaar komt. Huh? Die kant en die kant. Tje, nou, dan ben je hier. Van links naar rechts en van boven naar onderen. En dan zit je mooi in het midden van het loon en kijk naar alle kanten op. Stel je nou eens voor dat uw loon nog heel leeg wezen zou. Woest en ledig. En alles zo naar inruchten en opruchten worden matten. En ik zou een centraal plak omwijzen matten om de economie aan het praten te helpen. Nou, wat zou ik dan kiezen? Dit, hè. Hier, dit. Hier dus. Het even zien, wat hebben we nodig? Een haven, wat huizen en een naam. Wat voor naam is hier nou bij? Wijk bij Duurstede. Wijk bij Duurstede, wat een naam is dat? Dit is geen naam. Probleemwijk bij Duurstede. Wijk bij. Neem de wijk naar Duurstede. Nou, Duurstede. Langlien. Langlien hien ze dat ik al in de gaten hier. En dat denk ik aan de jaren zat tussen 400 en 700 hinnen. Toen nemen ze dit plakje Dorestad. En Dorestad, dat is een belangrijke stad. Dorestad wie het centrum van de handel over de rivier. Die kant uit het Loning en de andere kant uit naar de zee. En Dorestad wie de economische motor van de Friezen. Er had een tijd geweest dat Friesland uitblonk in reisgen en handel. Roenom op het continent werden de Friezen verneemd als de beste skippers en keerploegen. Friezen beheersken de handel in Noordwest-Europa. De Noordzee werd wel ontschut als Mare Frieticum, de Frieske Zee. Dat wie in de periode tussen ongeveer 450 en 900 na Christus. Op verschillende plekken in Europa had Frieske handelsposten en Lietse kolonies geweest. Het centrum wil dikwijls Dorestad, dat uitgroeide tot de belangrijkste stad van de Frieske economie. Maar in de 9e eeuw kregen ze heel niet meer last van ongevallen door de Scandinavische Noormannen. Daardoor verleerden de Frieske handelaars haar leidende positie. Patria Frisonum. Zo nemen ze Dorestad ook wel. Patria Frisonum. Dat is de haardstad van de Friesen. Een haardstad, een handelsstad. Hier aan de Rijn. Maar wacht eens even. Aan de andere kant zitten daar die Romeinen. Dat is toch het machtige Romeinse Rijk? De Rijn, dat is immers de limbus, de grens tussen de Friesen en de Romeinen. Wat is er bij die Romeinen gebeurd? Buongiorno! Romani! Buongiorno! Scusi! Waar ben je blun? Om het jaar 450 hinnen rekkert het Romeinse Rijk in verval.
De Romeinen hebben haast 400 jaar lang West-Europa beheerst. Maar nu worden ze van alle kanten omgevallen en loeken ze waarom achter de Alpen. Daarmee stwat ik de hele infrastructuur oerlaan in. De Romeinen hielden deze routes onder controle. Maar nu de dieken en paden net goed meer onderhouden worden, verplaatst de handel hem naar het water. Alleen nog over rivieren en zeeën kunnen nog lange reizen maken worden. De Friesen die door het water wijden, kunnen daar goed mee uit de voeten en springen in dat gat. Ze varen met haar schipjes door de zeeën van Noord-Europa en ik de Rijn op om handel te doen. Voor die Friesen die een vroot hiepen. Ze konden ook aan de andere kant van de Rijn komen. En via de waterwegen konden ze overal heen varen, honderden kilometers. Desalniettemin zullen we nog geen dieken. Alles gaat het water. Sterke stroming, slingerende riviertjes en geen motorboten. Nee, dat zullen lange reizen best. De handelsreizen van de Friesen worden vaak wieken en er wordt maar lietse boten vinden. Er moet dus dure vracht vervierd worden, anders kennen de missies net uit. Pelzen, barnstien, wollen stoffen, glaswerk, moenestien, ierdewerk en zout worden verhandeld. Op het plak dat de Rijn hem in twee splitst, ontwikkelt hem de wichtigste uitvalsbasis van de Friese keerpleur. Dorestad. Nou, wijk bij Duurstede. Dorestad is een strategisch belangrijk plak en de Friesen moeten haar positie hier alle gedurigen bevochten met de Franken. Hield dit wissel Dorestad van Eigner. Dan is het weer Frankisch, dan is het weer Friesk. Giet het weer eens goed, moet er weer vochten worden. Nou, wat, die Romeinen die heb ik 400 jaar opgekeerd. Dan steken we die Franken, die Fransoosjes, die steken we toch zo even in de boezen. Hé, hey, en garde! En garde! Verlen. Later, in het jaar 119, valt Dorestad definitief in Frankische handen. Qua daarna krijgen de Franken een nieuwe keizer, Karel de Grote. Die verovert het gebied boven de rivieren en zakkel met de Friesen onder Frankisch bewoond. Karel de Grote liet hem keizer van het Westen nemen. Krijgt in die tijd bereikt de Friese handel dikwijls zijn grootste bloei en wordt de Dorestad hield die grutter. De Friesen loeken dus wel profiet uit de situatie onder de Franken. In Noord-Engeland, Zweden en bij de Rijnlands zitten echte Friese kolonies. En om de Friesen zoveel doel haar oer skipveert, worden ze door de Engelsen zelfs vregen om haar oorlogsvloot in de Noormannen op te zetten. Maar diezelfde Noorman maakt je uiteindelijk een eind aan de Friese zeemacht. Dat bad als Karel de Grote stjet in 814. De Noormannen willen profiteren van de aannemende macht van de Franken en doch hier invallen. De namen Dorestad wordt keer op keer plonderen en platbrand. Als dat in 863 voor de zoveelste keer bad, wordt de stad net weer opbouwd. De Friesen verliezen haar dominante rol in handel en schipveer. Mooi stadje, hè? Nog altijd. Maar Friesk? Ik ken het niet meer. Nee. In letterdagen krijgen de Friesen nooit weer zo'n prominente positie als in die tijd. Maar de band tussen Friesland en de zee bloeit sterk. Omtrent het jaar 1000 bloeit de internationale handel weer op. Om het 4 in Rusland binnen Friese munten uit die tijd van. En dat wijst op intensieve contacten. Maar de tijd verschoot het zwettepunt van de Europese handel. Eerst naar het eerst. Van de 13e eeuw aan komt er de Hanze op. Een machtig handelsverbond dat ook Friesen deel aan had. En nog wel later, na 1600, breekt de Gouden Eeuw aan. Uit Amsterdam-Wai wordt met grote VOC-skippen de vracht doorschild.
De Friese skippers varen in dienst van deze reders op haar oude routes naar het ESC-gebied. Pas in de 19e eeuw zal de handel over zee definitief ophouden. Joertedij varen de Friezen vooral nog in plezierbootjes door de Friese marne. De Orensteed. De Orensteed. De stad van de oren. En ik ben van de Friesen. Het enige Friesk was jenes just. Dat is misschien een vrachtschip dat je voorbij vaart. En dat uit Friesland komt.